Na een warme bak koffie gingen de vrijwilligers van het Green Team van Nieuw-Tautenburg naar Boeden om 40 nestkastjes op te hingen. Nou, wij binnen medewerkers al hier van Tautenburg die een hart hebben van duurzaamheid. En dus om die reden ik een groep staat binnen hier en wat wandelen op dat vlak hier. Dus onder andere hebben we al je leuke acties houden en nu hebben we de vorige gekregen dat we in het kader van de verbreden van de biodiversiteit vogelhokjes plaatsen, egelhokjes plaatsen en insectenhotels krijgen. En ben je ooit bezig met de vogelhokjes? We maken door de cliënten die waaien en die worden door u als medewerkers vrijwillig ophangen. Wat vind je van zo'n initiatief dat die vogelhokjes plaatsen? Het is een hartstikke goed initiatief om te zorgen dat je meer verschillende diersoorten of wat dan ook op het terrein krijgt. Deze hokjes hingen er net alleen voor de sier. Nee, ze zijn echt nog nuttig. Nou, de pimpelmees die ziet die nestkastjes op. En die maken wij voorgaan voor de jong. En dan zie je de ouders die eigen processierups op. En die fjorren ze weer aan de jong. Oh, dan ben je een mooi kwijt. Zeker. En de processierups die maken het echt wel brandwon. Zeg maar. Het ben geen brandwon, maar het is veel te wel. Ja. Je hebt natuurlijk hier een prachtig gebied. Ja, het is een heel roem, het is een heel uitgebreid. Maar het lijkt best wel een beetje een park, een vakantieparkje soms. Maar heel veel vogels, heel veel natuur en heel veel green. En dat hoeven we juist gebruikt bij om daar wat meer vogelhoesjes te plaatsen, zodat we meer vogels hier in de loeken kennen. Ja, maar komen er zonder echt vogels in komen? Nou ja, we krijgt een hoes geplaatst en binnen 4 minuten wie er al wat pimpelmeesters die erin komen. Dus daar verwacht ik wel.